Ik dacht eerst met de huisarts en zij zei van je moet doen waar je je goed bij voelt en je moet het rustig aan doen. Maar als je nooit geleerd hebt wat rustig aan doen is en als je nooit geleerd hebt van naar je lichaam te luisteren, kan je dat eigenlijk niet zelf doen. Souvent, on dit que les absences maladies sont souvent très très longues pour le burn-out. Et c'est vrai que dans les témoignages en clinique du travail, on se rend compte que les personnes sont souvent démunies par rapport à leur prise en charge. Bon, elles vont se reposer quelques semaines, mais je pense que c'est important justement de trouver le bon intervenant qui va pouvoir l'accompagner vers un retour au travail. En dus ik ben dan een week thuis geweest, 14 dagen. Dan zei mijn dokter, ja, misschien moet je toch eens een psycholoog raadplegen of met iemand gaan praten, want je gaat er zo niet geraken. En dan ben ik bij een psycholoog terechtgekomen. Ik kwam daaraan en eigenlijk wat ik wou was, zeg me wat ik moet doen om terug aan het werk te gaan. Dus ik dacht, die gaan me nu helpen. Die gaan me zeggen, je moet dat en dat en dat doen. Dat zijn de stappen. En dan kunnen we terug beginnen. Binnen een week, binnen 2 weken. Nou, dat was dus niet zo, want je moet heel hard nadenken over mezelf en werken eigenlijk aan mezelf. En dus ja, dan hebben ze dan uiteindelijk, ik denk pas na een maand of 2, 3, is eigenlijk gezegd, ja, maar je hebt eigenlijk een burn-out, Elise. Toen heeft aanvankelijk mijn huisarts mij een paar weken thuisgeschreven, maar dat was ook niet direct meer van, je hebt een burn-out. Nee, eerst van, ja, kalmeer wat, we zullen zien, rust uit, want je bent duidelijk heel moe. En het is eigenlijk pas na denk ik, een maand en een half thuis te zitten, dat die term burn-out voor het eerst echt gevallen is. On conseille 2 à 3 semaines vraiment de récupération d'énergie et de repos. Les 2 ou 3 semaines qui suivent cette période de repos vont être un accompagnement où on va plutôt accompagner psychologiquement la personne. Donc on appelle ça des séances de clinique du travail. Souvent donc on va demander à la personne de s'exprimer sur son travail, de parler de la subjectivité de son travail, de comprendre sa réalité. Dan hebben we de fase van de reactivatie. Dan gaan we eigenlijk individueel op maat gaan kijken naar wat zijn de noden van die patiënt, die werknemer. Waar kunnen we ons op toerichten? Wat heeft die persoon nodig aan hulp in veerkracht of communicatie? Volgens mij heeft veel van een burn-out te maken met het moment zien. Maar ga naar je huisdokter, laat dat direct overpakken door andere mensen. Dat je niet zelf moet zitten zoeken en niet, je vrienden kunnen daar niks aan doen. En begrip opbrengen, dat is alles. Want die collega vroeger die mij zei, amai, je ziet er goed uit. Terwijl ik 2 dagen in die burn-out zat, dat was moordend. Want van binnen was ik kapot aan het gaan.